Saxo Auto Invest. Dat is automatisch beleggen in ETF's voor amper €2 per maand. Kijk op saxobank.be. Beleggen kent risico's. Uw inleg kan minder waard worden. Dit is geen advies. Mevrouw Dollepot, de directeursvrouw, drukte haar vinger op de glanzende kop van het dier. Dit is Pluto. Met hem is het 20 jaar geleden allemaal begonnen. Als mijn echtgenoot Dennis die dag niet in café De Donkere Wolk was beland, zou de Zoo van Zwartelgoud nooit hebben bestaan. In 2019 ontdekte ik een stukje geschiedenis waarvan ik het bestaan nooit had durven vermoeden. Op een steenworp van waar ik opgroeide, was er tot in de jaren 90 een gigantische dierentuin. Mijn fantasie sloeg op hol en ik schreef een kinderboek, gebaseerd op verhalen en geruchten over knuffelleeuwen en ontsnapte bavianen die de boel op stelte zetten. Sindsdien laat de Zoo van Zwartberg mij niet meer los. Het verhaal begon vanuit liefde voor dieren. Wij vinden, en dat hebben we altijd gevonden, dat ieder dier recht heeft op leven. Maar liep tragisch af toen de dierentuin in de jaren 90 noodgedwongen haar deuren moest sluiten na veelvuldig protest van Gaia en een onthutsende BBC-reportage. De Limburger in Belgium is an appalling zoo by any standards. The problem is, there are no standards. Hoe kon het zo ver komen? Wat zijn de waargebeurde feiten achter mijn knotsgekke kinderboek? En is het mogelijk dat de waarheid fictie overtreft? Mijn naam is Lien van de Kerkhof, journalist bij Het Belang van Limburg. Samen met mijn collega Cato Poelmans onderzoek ik de geschiedenis van de legendarische zoo in Limburg. Dit is de Zoo van Zwartberg. Ja, echt mooi. Ik vond van buiten al heel mooi, maar van binnen is het wel nog veel indrukwekkender, moet ik zeggen. Dit is mijn collega Cato, podcastcoördinator bij Het Belang van Limburg. Op een mooie lentedag in mei neem ik haar mee naar de Marcel Habetslaan in Zwartberg, een wijk in mijn thuisstad Genk. De straat staat vol statige herenhuizen. Hier woonden vroeger de ingenieurs van de steenkoolmijnen. Cato en ik staan in de directeurswoning. Ik wil haar overtuigen om een podcast te maken over het stukje geschiedenis na de sluiting van de steenkoolmijnen. De Zoo van Zwartberg. Oké, dus Lien, als ik het goed begrijp, dan was deze villa eerst het huis van de directeur van de steenkoolmijnen en daarna van de dierentuindirecteur Marcel Wouters. Hè? Ja, Marcel Wouters. Zijn standbeeld staat hier voor onze neus. Hij was eigenlijk echt de speelfiguur van het verhaal. Je herkent hem aan zijn grijze krulletjes, blijkbaar ook aan zijn blauwe stofjas. En hij is naar hier verhuisd eind jaren 60. En in 1970 heeft hij dan op eigen houtje een dierentuin geopend. Ja, maar jij wist dat niet van die dierentuin? Ja, nee, eigenlijk niet. Of toch niet dat zoiets groot is geweest ooit. Ik ben hier pas een aantal jaar geleden voor het eerst geweest toen dat Koen van Mechelen, bekend eigenlijk als kippenkunstenaar bij veel mensen, zich hier vestigde en toen dat hij dan La Biomista opende. En deze villa is nu een beetje het centrale punt van zijn grote openluchtexpositie. Voilà, ja. Maar jij wist dat dan wel, dat er hier ooit een grote dierentuin is geweest? Toevallig. Ik wist er iets van. Ik zal niet zeggen dat ik wist hoe groot en hoe belangrijk dat geweest is hier. Maar mijn mama heeft er wel ooit eens over verteld als wij in de buurt hier rondreden. Dus ik had wel ergens er ooit van gehoord. Maar ik denk toch niet dat heel veel mensen echt van onze leeftijd dan vooral kennen wat hier ooit geweest is. Nee, ik denk het ook niet. Kom eens mee, Cato. We wandelen de kantoorruimte van de villa binnen. De plaats waar Marcel Wouters zich, dik tegen zijn zin, boven bergen administratie boog. Intussen is de ruimte een soort van bibliotheek. Er liggen 2 grote boeken. Eentje met weetjes over het mijnverleden en eentje met anekdotes over de Limburgse zoo. Hier bijvoorbeeld. Ja, hier. Dit is een heel leuke. Een dierentuin in de buurt geeft vaak grappige krantenkoppen. Eens om de zoveel tijd breken dieren uit en schrikken de buurtbewoners zich een hoedje. Koppen als ontsnapte bavianen zetten Genk op stelte of kudde moeflons ontsnapt uit zoo zijn geen uitzondering in de plaatselijke kranten. Dat is eigenlijk te absurd, hè? Ja. Blader daar nog eens in? Ja, er zijn er nog. Eens kijken, hè. Dit vind ik ook een grappige. In 1986 wordt het eerste mensaapje geboren in de dierentuin, Bongo, een piepkleine chimpansee van 20 centimeter lang en 1,6 kilogram zwaar.
In het huis van de familie Wouters wordt Bongo als een baby vertroeteld, met luiers en met papflessen. Bongo groeit op tot de lieveling van vele bezoekers. Hele schattige foto wel hierbij. Ik snap wel dat jij heel veel inspiratie hier geput hebt voor je boek. Want het is echt een superleuke personage ook, hè, die Bongo. Ja, ik vind het wel. Je moet je voorstellen dat hij hier vroeger echt van luster tot luster zwierde. Hij droeg ook altijd een t-shirt. Hè. Hij liep hier gewoon vrij rond. Hij stelde ijsjes van de kinderen. En hij kreeg zelfs een gigantische slagroomtaart voor zijn verjaardag. Ja, ik zie hier ook een foto van staan. Heel schattig, ook gewoon tussen de kinderen zelf van de familie Wouters. Eigenlijk precies alsof hij ook een zoon is, hè? Ja, maar ik denk dat hij dat ook wel was. Dus hij was ook wel als een zoon voor de familie Wouters. En toen dat de dierentuin dan eind jaren 90 definitief moest sluiten en alle dieren weg moesten, Kato, toen mocht Bongo ook niet blijven. Hè? Oh, dat vind ik heel erg. Ja? Dus dat moet hartverscheurend geweest zijn voor de familie. En het allerergste vind ik persoonlijk dat niemand weet hoe het met Bongo is afgelopen. Dus wanneer is hij gestorven, waar en hoe? Ja, het antwoord op die vraag kennen we eigenlijk niet. Dat moeten we toch kunnen uitzoeken, denk ik, nee? Ja, Betekent dat dan dat... Kato is enthousiast. We gaan samen een podcast maken waarin we de waargebeurde feiten achter mijn kinderboek onderzoeken. Waarom moest de legendarische zoo in Limburg eind jaren 90 haar deuren sluiten? En wat is er gebeurd met Bongo, de chimpansee die niet alleen het hart stal van de familie Wouters, maar ook dat van veel dierentuinbezoekers? Ik ben dus onderweg naar Bart Wouters, de kleinzoon van Isabel en van Marcel, de oprichters van de dierentuin. En Bart is een heel intelligente en een heel erg sympathieke man. Maar hij is ook heel erg flamboyant. Ik heb hem al eens ontmoet toen ik nog volop in mijn schrijfproces zat, ergens in 2020. We zijn toen iets gaan drinken en ik had me eigenlijk aan een heel gereserveerd interview verwacht. Maar we hebben eigenlijk alleen maar witte wijntjes besteld. Dus dat was eigenlijk heel erg plezant. We hebben toen een heleboel herinneringen bovengehaald over de dierentuin. En sindsdien heb ik eigenlijk niks meer van mij laten weten. Maar nu dat we bezig zijn met de podcast, moet ik Bart natuurlijk opnieuw opzoeken. Dus ik kijk er naar uit en ik ben ook heel benieuwd naar wat dat Kato van Bart gaat vinden. Ja, het enige dat ik mezelf wel beloofd heb is om deze namiddag niet opnieuw in de witte wijn te vliegen. Want er moet echt nog heel veel gewerkt worden. Hallo, zeg maar wat dat jij zo... Ja, we gaan een wijntje bestellen, Ja. zoals je het ook begonnen hebt toen we met het boek hebben afgesproken voor het eerst. Jij ook een wijntje, Kato? Ik ga de saaie zijn met de cola zeer. Wit wijntje, rood wijntje. Een wit wijntje. Ja, voor mij rood wijntje, alsjeblieft. Ja. Dankjewel. Dus ja, goed. Ik ben Bart Wouters. Ik ben de kleinzoon van de oorspronkelijke oprichter van de dierentuin van Zwartberg. En ja, goed, betrokken bij de dierentuin zelf ben ik nooit professioneel gezien dan natuurlijk. Daar was ik veel te jong voor. Maar ik ben er wel opgegroeid op dat domein. En ik heb fantastische en ook soms minder fantastische tijden meegemaakt in die periode dat die dierentuin er is geweest. We zitten met Bart in een drukbezochte brasserie, dicht bij de voormalige dierentuin. En ja, kijk, aan die belofte om geen wijn te drinken heb ik mij niet kunnen houden. Wat wil je ook? Als je herinneringen ophaalt met iemand die niet opgroeide met honden of katten, maar met een hele dierentuin. Bart schiet meteen uit de startblokken. Hij vertelt dat zijn grootvader Marcel een succesvolle zaak had in dakbekleding en dat het allemaal begon met een leeuw op café. In de uitoefening van zijn beroep als eigenaar van een dakbekledingscentrale ging hij op een bepaald moment in een café een prijs maken voor een dak. Een dak dat vernieuwd moest worden, dat daar gelegd ging worden. En in dat café hadden ze een leeuw. En die leeuw, dat hadden ze waarschijnlijk gekauwd als klein welpje. Die leeuw die groeide en ze wilden van die leeuw af. Hij heeft die leeuw genomen. En dat is eigenlijk, dat was Pluto. En dat is eigenlijk het eerste dier waarmee dat die dierentuin is begonnen. Nu,
op een bepaald moment, hij vindt dat zo zielig, een leeuw alleen. Hij neemt er een tweede leeuw bij. Uiteindelijk heeft hij dan, toen de mijn van Zwartberg gesloten was, dat domein kwam te koop te staan. Daar waren al niet echt heel veel gegadigden voor en degenen die geïnteresseerd waren, haakte dan toch helemaal op het einde ook weer af. Dus hij heeft op een bepaald moment zijn bod aanvaard geweest. En zijn bedoeling was meer om eigenlijk op dat domein te wonen en om plaats genoeg te hebben voor de dieren die hij had. En dat is heel natuurlijk eigenlijk gegroeid. Eén keer toen die dierentuin echt van start begon te gaan, toen daar ook echt bezoekers kwamen. Op dat moment heeft hij die dierentuin wel beginnen te runnen als een dierentuin natuurlijk. En hoe meer bezoekers er kwamen, hoe liever hij het had. Maar heel in de beginperiode, dus de basis van die dierentuin is eigenlijk nooit niet geweest om een dierentuin te beginnen. Wat Bart ons probeert duidelijk te maken, de Limburgse zoo was eigenlijk een uit de hand gelopen hobby. Marcel Wouters was een impulsieve man die, eens hij zijn zinnen ergens op had gezet, niet van stoppen wilde weten. Bart is goed op dreef en neemt ons mee naar de late jaren 60, de periode waarin de familie Wouters de directeurswoning kocht na de sluiting van de steenkoolmijnen. Maar wij zijn natuurlijk ook geïnteresseerd in de persoon Marcel Wouters. Ik onderbreek Bart en vraag naar zijn grootvader zelf. We gaan beginnen met jouw grootvader, hè? Marcel Wouters. Wat was dat voor iemand? Hoe zag zijn jeugd eruit? Mijn grootvader was een man, eigenlijk was een klein beetje een self-made man. Dus hij is eigenlijk na school is hij begonnen bij de spoorwegen. Een heel normale, simpele carrière. Even pauze. Nee, dat is beter een vraag van mijn vader, want dat weet ik zelfs niet. Nog voor we goed en wel begonnen zijn met het verhaal, zitten we vast. Zoals wel meer mensen kent Bart niet veel details over de jeugd van zijn grootvader. Ook op de vraag of Marcel als kind al een dierenvriend was, weet hij geen antwoord. Hij speelt de bal dus door naar zijn eigen vader, Guido, de zoon van Marcel. Het enige probleem is dat Guido liever niet meer over vroeger praat. Tijdens het schrijven van mijn kinderboek wist ik hem niet te strikken. Bart belooft ons om nog eens aan te dringen bij zijn vader. 2 weken lang horen we niets. Hey Lien. Hey Kato, kijk goed nieuws. Guido wil met ons praten. Echt? Maar ik dacht dat die man toch niet wou? Ja, ik denk dat Bart dat voor ons gefixt heeft. Hij legde mij daarnet uit, dus dat Guido blijkbaar heel veel tijd heeft gehad tijdens corona om te piekeren over vroeger, denk ik. Hè? Maar ja, het gaat nu toch allemaal een beetje beter. Hij is optimistischer en we mogen naar zijn thuis gaan. Ja, dat is goed nieuws, echt. Maar ik ben heel benieuwd wel naar die mens. Heeft hij al een datum voorgesteld of zo? Ja, wacht. Volgende week woensdag had hij voorgesteld. Ik heb u een uitnodiging gestuurd. Ik wou ook juist vragen, een uitnodiging, dan staat het in mijn agenda, dat is goed. Zijt jij ook nog op de redactie deze week om dat eens voor te bereiden? Ja, morgen hè. Morgen zie ik u. Ja. Vanaf hoe laat zijt je er? Vanaf de ochtend. Oké. Ja, ik heb nog een vergaderingsmorgens, maar daarna kan wel voor mij. Nee, dat is goed. Dan gaan we morgen even samen zitten. Goed? Kijk goed. Oké, tot morgen. Doei. In onze dierentuin wonen alleen maar knuffelleeuwen, lachte de directeursvrouw. Als je leeuwenwelpen al vanaf hun geboorte vertroetelt, blijven ze ongevaarlijk. Sabi, de moederleeuw die je daar ziet, is een van de beste maatjes van mijn echtgenoot. Ik ben hier dus aangekomen voor het huis van Guido Wouters op de Marcel Habetslaan. Ik ben mij aan het parkeren. Hij woont dus eigenlijk gewoon op een steenworp van de villa. Ik had helemaal niet door dat dat zijn huis was. Dus tussen de villa en het huis van Guido Wouters staan nu een aantal industriële panden. Een garage bijvoorbeeld. Maar vroeger was dat blijkbaar één groot domein. En liep je dus zomaar van de villa naar het huis van Guido over het dierentuindomein. Dus ja, ik ben benieuwd. Ik ga mijn autoraam even sluiten. Ik
Ik wacht nog op Cato. Dat wordt een rode draad tijdens de podcast. Ik zie haar, ja. Cato. Cato, dat is een raar huis, hè. Ja. Dat is echt... Goed dat jij dat stuurde, want ik dacht, wat zijn al die bedrijven? Ja. Is het dit? Ja, dus ik was net aan het speculeren. Hè. Dus, want vroeger, ze zeiden toch dat je gewoon van de villa daar naar hier liep. Dus dat was gewoon één groot... Samen met Cato loop ik naar het vreemde huis van Guido. Op 400 meter van de directeursvilla. Het blijkt een voormalig gebouw voor de technische dienst van de steenkoolmijnen, dat door de familie Wouters werd omgebouwd tot woning. Guido ziet ons aankomen door het raam en komt meteen naar buiten. We hebben het gevonden, ja. Guido, hallo, ik ben Lien, aangenaam. Dit is mijn collega Cato. Ik vind het fijn dat ik u eindelijk een keer mag ontmoeten. Ik ben niet graag iemand die in cafés en zo gaat. Nee. Daarmee heb ik dus mijn zoon eigenlijk gestuurd. Ga maar ja. Wij hoorden het van Bart. Ja. Hallo. Hallo. Veel mooi volk, hallo. Hallo. Ja. Bart, ja. We kennen elkaar al, hè. Dag mevrouw. Hallo. Wie bent u? Marie-Ange, de vrouw van hem. Oké. Hallo. Cato. Cato en ik worden hartelijk ontvangen in een knus ingerichte woonkamer. Zoon Bart, die we een week eerder nog spraken, heeft zich al in een hoekje geïnstalleerd. Onder een portret van zijn piepjonge grootvader met kersverse bruid. Marie-Ange, de vrouw van Guido, gaat meteen naar de keuken om voor iedereen koffie te zetten. Guido ziet eruit als een filmpersonage. Hij heeft dezelfde krulletjes en hetzelfde postuur als zijn vader Marcel. Hij is groot en fors gebouwd, heeft een snor en draagt een hemdje met bretellen. Ik sta te popelen om hem mijn boek te overhandigen. Heel mooi. Daar gaan we eens in kijken, hè. Ja, ik heb daar lang aan gewerkt. Zijn er zo dingen die je wel opvallen als je de cover bekijkt? Wel heel mooie tekeningen natuurlijk. Dat is duidelijk. De ingang is ook heel mooi weergegeven. Prachtige illustraties. En hier ook, echt. Je herkent er onmiddellijk natuurlijk de Limburgse zo in. En een mooi voorwoord. Daar gaan we eens eventjes doorbladeren. En uw vader heet Dennis Dollepoot in mijn verhaal. Ah ja. Nee, het is fijn. Fijn geïllustreerd. En dat is hier bongo waarschijnlijk. Met een t-shirt, hè, zoals dat in het echt ook was. Ja, juist. Nee, het is fijn. En dit beeld? Dat is dus mijn vader met Pluto, hè. En met de jongen. Dat is echt goed gemaakt. Dit is minister Pieter Prevelent. En Dennis Dollepoot noemt hem Pieter Prullevent. Hè? En hij shot hem buiten. Ja. We hebben wel geen ministers buiten geschot, maar eerder wat inspecteurs, maar toch geen minister. De sfeer zit meteen goed. Guido heeft zijn coronablues overwonnen en staat open voor een uitgebreid gesprek. Hij gaat verder waar zijn zoon Bart vastliep. We willen weten wie Marcel Wouters was. En of hij altijd al gek was van dieren. Dus als jongen van 16 jaar hield hij al duiven. Hij is eigenlijk opgegroeid een beetje op de boerderij, een heel kleine boerderij van zijn ouders. Hij hield een beetje varkens, kippen en zo. Maar hij is altijd dus een dierenliefhebber geweest. En het heeft toch altijd een beetje in zijn achterhoofd gebleven. Dus laten we zeggen van toch ooit zo wel met dieren te werken. Zijn echtgenote, dus mijn moeder, kwam ook van de boerderij. Dus daar hield men wat koeien en zo. Je ziet, het is echt een familie die met dieren omging. En dan ja, dus op een zeker moment is hij begonnen met een dagbekledingcentrale die heel succesvol was. Nadien dus heeft hij nog een bank opgericht. En dan op een zeker moment kwam eigenlijk het dierenvirus in hem. En dan begint ook Guido over Pluto. De leeuw op café, waarmee het allemaal begon. Hij kon een leeuwtje op de kop tikken in een café, dus waar hij prijs eigenlijk ging maken voor het dak te zetten. Het is op die manier eigenlijk dat hij met die leeuw in contact kwam. En dat was natuurlijk het eerste dier van de dierentuin eigenlijk. Dat had hij al in Hasselt. In een grote hangaar liep die altijd rond. Ik was toen, als ik me niet vergis, 16, 17 jaar.
En ik spoeide mij altijd van school, dus naar huis, grap mijn boterhammen binnenslokken en dan spelen met Pluto. Hè. We hadden zo'n spelletje, ik begon aan de ene kant dus van de hangaar te lopen en we stonden allebei gereed. En ik sprong dan op een tafel aan de andere kant en hij probeerde mij te pakken en soms had hij mij ook en dat voelde ik wel aardig. Maar Guido, wacht eens, hoe gaat dat dan? Jij bent 16, 17 jaar, uw vader komt thuis. Hallo jongens, ik heb een huiskatje bij. Ja, dat was eigenlijk, ja, we wisten van niets. De ene keer inderdaad kwam hij aan met een leeuw, maar Pluto was dus een tamme leeuw. Maar zo'n leeuw is echt iets fantastisch, kwestie ook als die dan opgroeide en jongen en zo had. Je ging dan met die leeuw spelen in de kooi, je ging gewoon liggen. Hij kwam op je liggen dat je geen vin meer kon eigenlijk je verplaatsen. En hij likte dan gewoon met zijn tong je gezicht af. Maar dat is geen tong, dat is eigenlijk een opneemvod, bij wijze van spreken. Je hele gezicht is bedekt. Het is iets fantastisch. Hè. Op het moment dat Marcel Wouters Pluto mee naar huis neemt, woont hij samen met zijn vrouw en zijn 2 zonen in Villa Vinkenbos. Een luxueus landhuis uit 1860 in de Hasselse binnenstad. Maar omdat hij dat geen geschikte plek vindt voor een leeuw, gaat hij op zoek naar een groter stuk grond. Hij probeert het eerst in de buurt van zijn geboortedorp Waasmond. De Limburgse zoo had dus ook zomaar de Vlaams-Brabantse zoo kunnen zijn. Hij probeerde dus een domein te kopen in Waasmond, zijn geboortestad, een kasteeldomein. Maar er waren dus mensen die eigenlijk meer boden dan hij. En daarmee ging dat eigenlijk aan zijn neus voorbij. Dan kwam bij de sluiting van de mijn hier het domein van de directeur van de mijn te koop. En er waren 3 kandidaten. En hij was eigenlijk de derde. Maar uiteindelijk was hij de enige die met het geld dus op de brug kwam. En mijn vader begon toen al onmiddellijk verblijven te bouwen. Dus het tennisplein van het domein werden de kooien voor de roofdieren. En dan kwam er dus het tweede dier dat we aangekocht hebben, was een tijger. Die luisterde naar de naam Banco. Die hebben we indertijd nog aangekocht voor 100.000 Belgische frank. We konden ook niet weten eigenlijk dat ze ons, de tijgers en de leeuwen, bijna naar de kop gingen smijten. Jaren nadien, dat de beesten eigenlijk, dat er zelfs geen plaats meer voor die beesten was als wij ze niet opvingen. Dus. Maar ja, in die tijd, dus, ons tweede dier was een tijger. Dat de familie Wouters zich om verwaarloosde dieren bekommert, gaat rond als een lopend vuurtje. Mishandelde en zieke beesten vinden vlotjes hun weg naar Zwartberg. Wilde dieren houden is in de late jaren 60 geen probleem voor de wet. Maar als Marcel Wouters zijn park wil openen voor bezoekers, ziet de burgemeester van Genk dat niet zitten. Al is dat geen probleem voor de extravagante zakenman, die zo zijn eigen manieren heeft om zijn zaakjes te regelen. We zijn toen wel een toelating gaan aanvragen indertijd met dus 2 leeuwen en we hebben die inderdaad dus op het bureel gezet van de burgemeester. Ja, dus dat was wel... En hij was daarvan onder de indruk, neem ik aan. Ja, hij was ervan onder de indruk, maar ik geloof toch dat de toelating toch geweigerd werd en dat we nadien dus toch via iconisch besluit die dierentuin hebben moeten openen. De burgemeester onder druk zetten met leeuwen in zijn kantoor zorgt niet voor het gewenste resultaat. Om een dierentuin uit te baten heeft Marcel Wouters een bepaald type vergunning nodig van de Belgische overheid. Die wordt tot 2 maal toegeweigerd. Tot er plots een koninklijk besluit in de bus valt. Niet omdat we een lange arm hebben in de politiek of wat dan ook. Maar mijn vader had dus, zoals ik zei, een dakbekledingscentrale. En we hadden dus ook een vaste advocaat. En die man, dus, die had dus wel redelijk politieke relaties. En via hem eigenlijk is er dan een koninklijk besluit in de bus gevallen, zal ik zeggen. Is er dan een beetje smeergeld betaald of zo? Normaal gezien was er geen smeergeld betaald, maar op een zeker moment kregen we van die advocaat dus de afrekening. En die advocaat ontving ook de gelden dus van de wanbetalers van de dakbekledingscentrale. Met andere woorden, hij beschikte over geld dat ons toekwam en dan stond er gewoon een post. Ik heb daar nog altijd de papieren van. Een post van tussenkomst in KB, 150.000 Belgische frank. We hadden eigenlijk bij wijze van spreken een beetje het KB gekocht, maar we wisten het echt niet, want normaal gezien, we zijn nooit voor welke vergunningen dan ook. Eigenlijk hebben we nooit stappen ondervonden. Lobbyen is nooit aan ons besteed geweest. Eerlijk?
De uitleg rond de vergunning hangt met haken en ogen aan elkaar. Hoe vaak we er bij de familie ook naar polsen, het verhaal blijft vaag. Wat wel vaststaat, is dat Marcel Wouters zijn zin krijgt. Nadat hij in 1970 een koninklijk besluit ontvangt, opent de Zoo van Zwartberg op 1 mei haar deuren. Amper enkele weken later. Maar ja, we hadden al 3 jaar gebouwd aan verblijven, aan dieren. Zelfs personeel moeten betalen, dieren moeten betalen. Dus onderhoudskosten tot en met elektriciteit. Er is enorm veel geld die eerste jaren ingekropen, eigenlijk dat we niet konden open doen. Maar we hadden de weigering van de stad Genk, we hadden de weigering van de bestendige deputatie. Dus ja, we hebben heel veel reservegeld moeten aanspreken. Reservegeld dat eigenlijk opzij gezet was voor achter de dierentuin ooit een safari te maken. Maar dat geld is toen opgesoupeerd. Op het moment dat Marcel Wouters en zijn vrouw Isabel de directeursvilla in Zwartberg betrekken, zijn hun 2 zonen het huis uit. Terwijl zoon Guido in Brussel studeert en werkt, kent de Zoo van Zwartberg een vliegende start. Zowel de dierencollectie als het aantal bezoekers nemen snel toe. Er worden niet alleen nieuwe dieren gekocht en geboren, maar er worden ook meteen verwaarloosde dieren verwelkomd. 3 circusolifanten bijvoorbeeld, die dringend een thuis zoeken. Dat waren olifanten van het Circus Boltini. En ja, die konden ook nog wat kunstjes doen. En we hebben ze tijdelijk wat kunstjes laten doen, ook in de zoo. De wagen van de olifanten dus hebben wij mee overgekocht. We hebben ook dus degene die de olifanten verzorgden, hebben wij ook in dienst genomen, tijdelijk. Dus de olifanten hebben dan ook iemand die ze vertrouwen. En dan is dus die verandering niet zo drastisch. En ja, dus tot het verblijf gereed was, hebben we ze dus altijd in een wagen, was de wagen eigenlijk een verblijf. Ja. De circuswagen. En die circusverzorger die woonde ook in een circuswagentje? Die woonde eigenlijk in een caravan. En in een caravan woonde die en die had dus ook zijn caravan bij ons staan. En die is toch wel een hele tijd bij ons gebleven. Die olifant, ja, de mensen konden daar ook heel dichtbij komen, hè? Ja, dus met een slurf konden ze eigenlijk tot op de afsluiting. En ja, de mensen gaven zo koekjes en nootjes. Ik weet u, er gaat trouwens alle dieren eigenlijk in de dierentuin konden heel dicht bij het publiek. Wat dus wel heel fijn is, maar van de andere kant natuurlijk zijn er gevaren. Alles loopt op wieltjes. Tot op 6 oktober 1976 een dodelijk ongeval plaatsvindt in de Berenkuil. Ja, dus mijn vader was daar ook heel fel onder de indruk. Ik heb mijn vader eigenlijk nooit zien schreeuwen, buiten toen. Hij was daar echt van. Hij dacht zelfs aan de zoo te sluiten, hij was daar echt kapot van. Hè. In de volgende aflevering maken we kennis met iemand die alle dierentuinverhalen opschreef en er geweldig over kan vertellen. En praten we met familie van de dierenverzorger die omkwam in de Berenkuil. Dit was De Zoo van Zwartberg, een productie van het Belang van Limburg, in samenwerking met de buren. Aan deze aflevering werkte ik natuurlijk niet alleen. Cato Poelmans was mijn rechterhand tijdens het onderzoek en deed de coördinatie en eindredactie. Dank ook aan chef podcast Geert Nies voor zijn geloof in deze productie. Len Melot deed de montage en afwerking. De muziek werd gemaakt door Jordan Hudson van House of Media. Lex en Elle lazen voor uit mijn boek, De Zoo van Zwartelgoud. Speciale dank ook aan stagiair Lise Lathouwers voor de waardevolle feedback. Reacties op deze aflevering zijn welkom op podcast@hetbelangvanlimburg.be. Vond je deze aflevering leuk? Abonneer je dan op de reeks De Zoo van Zwartberg in je favoriete podcast-app en laat een review na. Zo vinden ook andere mensen gemakkelijk de weg naar deze podcast. Benieuwd naar meer nieuws en verhalen uit onze provincie? Ontdek onze voordelige leesformules op hbvl.be/voordelig.